Daar werden we uitgelaten en moesten we door een stadje heen lopen. En dan kwamen we ook weer door bergen. En het is allemaal bergen. En aan de weg op de bergen zagen we villa's en dan boerenhuisjes. En we zagen vee. En we dachten, we zijn in de bewoonde wereld weer. En aan het eind van die weg, daar kwamen we uit. We liepen een stenen barakken voorbij. Een kamp. En ze vertelden ons, daar moeten we in. En daar moesten we in. Dat was het nieuwe kamp. En de kamers waren ruw en cement. Van concreet, van cement. Maar waren behoorlijk. Er waren echte bedden. Dat wil zeggen, kribben. Nico en ik konden in één krib. Dat was een weelde. Dat je met z'n tweeën dat kreeg. Het was er heel behoorlijk. Voor wat we gewend waren. En waar we kwamen was een nieuw kamp. Een aanvulling van een old kamp dat hoger de berg op lag. En op weg naar ons werk kwamen we dat oude kamp voorbij. En we werden al meteen verteld, het is hier heel gevaarlijk, want we worden hier geregeld aangevallen door vliegtuigen. Vliegtuigen, dat was dus een werkplaats die onder schot was bij de geallieerden steeds. En het houten kamp daarboven, dat oude kamp, dat was al een paar keer lelijk beschadigd geweest en dat had doden gekost. En daarom moesten wij in de nieuwe stenen barakken. En we werden eerst geteld, natuurlijk. En van het tellen kregen we een bad en we kregen een stuk brood. En we waren afgeteld en ze gingen uitvinden in wat voor vak we het meest bedreven waren. En ik zei timmerman. Ja. En ik werd ingedeeld en de volgende morgen gingen we de berg op, het oude beschoten kamp, voorbij. En toen kwamen we bij een tunnel. De weg liep door een tunnel, door de berg heen. Maar die tunnel hadden ze afgesloten aan weerskanten. Met een grote dubbele muur. De muur was zo en zo. Dus je moest er omheen lopen om de tunnel in te komen. De tunnel hadden ze afgesloten en een werkplaats van gemaakt waar ze vliegtuigen bouwden. En dat gingen wij doen. En ik heb vliegtuigen gebouwd. Ik kan je verzekeren dat wat ik gebouwd heb, het heeft nooit gewerkt. Nee, ik was part van een ploegje. Russen, die op alle manieren saboteerden. En die hebben mij ook gewezen wat ik moest doen. Maar zij hadden, in tegenstelling met mij, ik kleermakershanden. Mijn nagels scheuren gauw en zacht. En zij hadden handen als klauwen. Zo hard en ruw. Die Russen, die gingen met een harde nagel langs de zijkant van de schroef. Dan braken ze de schroefdraad. Elke schroef heet een draad, ja. Maar ik kon dat niet, want ik was heel zacht vergeleken met hun. Maar ik vond uit dat als ik die schroef erin gedraaid heb, als die vast zit, dat voel je, kan ik hem nog één swing geven en dan breekt de draad ook. Maar dan kunnen ze me nooit zeggen dat ik gesaboteerd heb, want ik heb mijn best gedaan om die schroef vast te zetten. We zijn daar 2 weken geweest en... En dat kamp was dus, de werkplaats van dat kamp, was dus in de tunnel. Die een enorme fabriek was geworden. En Nico, ik keek erop toe, die werd geplaatst in een groep waar 2 vleugels samengebracht werden. En waar ze aan elkaar bevestigd waren, vormden een cabine. En daar zou de piloot zitten. En daar kwamen ook alle kabels in terecht die hij moest bedienen. En Nico werkte in zo'n cabine. Hij kon zitten. Hij kon doen wat hij wou. Hij kon gaan slapen. Onze baas die we hadden,
deden, ga slapen, ga je gang, ga slapen. Hij was helemaal op de hand van de gevangenen. Maar we werkten onder heel andere condities dan in de andere kampen. Dit was Messerschmitt, de Heinkel vliegtuigen die we bouwden. En die waren verplicht, dat was Duitse orde van bovenaf. Mensen die voor je werken, moet je zorgen dat ze eten. Zo Messerschmitt, de company. Elke dag, we kregen een dikke boterham met beleg. Dat was een heel verschil met wat we hadden. Nico en ik hadden één bed. We sliepen heel goed. En zo, we hadden rust. En we werden niet gejaagd bij het werk. De baas jaagde ons niet. De kapo's jaagden. De hele dag hoorde je roepen, Dali, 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 Dali. Tovaris, Dali, Dali. En dan, hey vriend, werken, werken. Die jaagde je op. Maar als de baas erbij kwam, moesten ze hun kop dicht houden voor de baas. Voor ons was dat kamp, voor 14 dagen dat we daar waren, was een vakantie. Was een rustoord, ja. Maar daarna werd het weer erger.